We beginnen met het bericht dat vakbond CBV actie voert. Actie voor de rechten van de leden van deze vakbond voor verplegend personeel. En vanochtend vond er een bijeenkomst plaats in het atrium van het ziekenhuis. Veel verplegers, veel werknemers van het ziekenhuis waren daarbij aanwezig. En ook minister Tyrone Boekhout van het ministerie van Gezondheid, Natuur en Milieu. En mevrouw Anneliese Suarez-Matilda van vakbond CBV liet de medewerkers weten dat ze strijden voor de rechten van het verplegend personeel. Het gaat allemaal om gemaakte afspraken voor de CAO en de CBV is teleurgesteld in de directie van het ziekenhuis omdat ze niet direct de gemaakte afspraken lijken na te kunnen komen. En daarom moet er verder gesproken worden en de CBV die liet weten dat ze vechten voor de rechten van de werknemers. En het gaat onder meer om rust op de werkvloer die gecreëerd moet worden. Het gaat onder meer om het notuleren of het meten van vrije dagen, over de inzet van werknemers buiten de geplande normale werkuren. Dat is natuurlijk heel gebruikelijk in het ziekenhuis. Maar daar moeten goede afspraken over worden gemaakt. En als blijkt dat de nieuwe directie daar op een andere manier naar kijkt, dan zegt de vakbond, wij staan voor de rechten van de werknemers en daarover zullen we verder blijven.